What's the location? Van next make a conversation. Summa annihilation loss the Kamakan and combination KGJS and me Haitian loss from Malti invasion. Nella was first said by the school. And the combination JS Safi and me Haitian Yaji Bay and me Haitian Bay and me Haitian Yaji Bay and me Haitian Yaji Bay and me Haitian Yaji Bay and me Haitian. Oh boy. Latek is aan de jongen kap. Gat van meisje met de lat. Amper maken wat je zien zag. Skop van meisje onder zijn gat. Alleen ook gaan met gekap. Ik die moet glas pad. Hebben nog praat dus ik kan wat. Praat goed die. We gaan niet go lat. Zijn je bro. Zijn zat. Zat. King. What's the location? Can let's make a conversation. Summa annihilation loss the Kamakan and combination KGJS and me Haitian loss from Malti invasion. Nella was first said by the school. And the combination JS Safi and me Haitian Yaji Bay and me Haitian Bay and me Haitian Yaji Bay and me Haitian Yaji Bay and me Haitian Yaji Bay and me Haitian. Yeah. No change the topic, ik is waar ben ik zal dit blij. Hele zijn bitches, I'm no rij. Ik kan niet pushen, gaan nu play. Tot bij, high location, ons gaan break nu. Yo, Haitian, ons gaan aan de hele zijn blok span. Onze man gespan, ons is net op onze dam. Enige game die kan dit brengen. Die gaan zien je onverd man. Dat is wel nog je kan. Kijk ons even.